duurdere dingen. Doe maar, Tjalle. Hij heeft heel lang gedronken bij zijn moeder. Ja. Doe maar. Ik denk net als sterk, en er wil 5 ben. Hij neemt in een box te staan. Erin? Ja, erin. Ja. Dan halen wij die anderen nu op. Kan er even die kennis maken. Ja. Wat een ding, en hiervoor is eigenlijk zo niet. Hier, hartstikke niet. Maar je vond het ook al. 1,61, 1,62 geworden, dus die is nog wel een stuk doorgegroeid daarna. Jongen. Nou, laat het half Dat wou je. Hoe heet die jongen? Goed. Nee. Dit is Lianne. En de voeltjes zijn Tekla, Tyrijn, Tjerk, Vera en Tjerkje. Daar hebben we meesken. Daar ben meesken. Ga nog maar even naar ze toe weer. Wil je nog een keer naar ze toe? Wil iemand deze pakken? Ik doe het. Oh, even terug hoor. Even terug. Maar met deze zat met even tegen. Misschien nog hun dat wel, maar. Superman. Goed zo. Ja, tot ziens jongens. Ja? Ja, dit past nog. Goed zo, braaf. Even goed zo zeggen. Hé, Ja, die hoor. Braaf. zo.
Kom maar, braaf. Goed zo. Kom maar. Goed. Ja, de meer arm. En nou komen de hormonen, wie de baas is. Maar ik denk wel dat ze de wedstrijd hebben nu. Ja, ja. Doe. Tjerk, Tyrone en Tjalle. Zo. Jaden met Oana, die hier van die... Ja, is dat? Ja. Tjerk. Hey. Tjalle. Tyrone en Tjerk. En Lianne. Tyrone, Tjerk en Tjalle. Tekla, Vera, Tjerkje, Sanne en Reina. De Merrie nou loopt de lift, dan zijn die te blauwen.